Deze dij die is voor mensen met een verstandelijke beperking en die wonen op hunzelf. En elke keer organiseren we dus een dij in het teken van veiligheid. Nou, hier zit dus de brandweer en de politie centraal. En daarnaast hebben we nog de Lotus en de EHBO. Dus ze leren dus alle kleine ongelukjes die er gebeuren kunnen in hun wijnomgeving. Daar kunnen ze dus eventueel veilig op inspringen nog. Ja, zo, ja, die. Ja. Oei, hé. U bent hier bij de mooie politieauto en we hebben vandaag een gezellige dag. En ziet u wel, we zijn druk bezig met de voorbereiding. Hè? Je ook wel presentator. Ja. En ik ben de proefkonijn om te blazen. Nou, dit is het ben doorhalen. Ik had een hele demonstratie, jongen. Mooi. Goed verkeer, ja, en honverkeer. Arie bedoel ik. Je mag dat... Arie blazen. Oh, blazen, oh ja. Ja. Rustig blazen. Rustig. Nu al? Kijk wat hij zegt. Ja, kijk. Ja, hij is eerst klaar. veel alcohol, jongen. In de hand. Kijk. Nee. Pas. Ja. Oké. Prima. Hartstikke goed. In orde. Leuk, hè? Maar een grapje bij, jongens. Maar een grapje bij. Ja. Ja. Arie, best er klaar voor? Oh ja, misschien wel. Klaar voor de start? Ja. Af! Ja. Ja, ik ben er. Ja, zoon! Oh ja, ik heb hem druk. Help me. Heel snel, ja, dit. Om, ja. Dan gaat mij die juist uithalen. Niks. Zo, zit er in. Goed zo! Ja, zo. Goed zo! Ja. En nou zit er in. Zit er in. Zo snel, zit er in. Oh, nou. 28 seconden. En 30 honderdste. Hartstikke leuk. Ja, we leren er wel wat van. Ja, wat heel leert. Nou ja, voor veiligheid en door de brand en door de politie. Ja, heel op orde. Dus als er wat gebeurt, dan kunnen jou Ja, ingrijpen. nou, ik riep net in, maar ik ken wel, ja. Onder de kant gaan. Jawel. Nou, maar trek maar uit, hè? Zal ik je even helpen? Nog een beetje. Ja, dat komt wel. Nou, maar En het BH een beetje in de hechten. Zo. Zo. Ga je verder. goed. Maar ik kan hem blauw oog maken. Zeg, doe die bril maar af, maak ik jou een blauw oog. Ja, ik maak jou een blauw oog. Ga zitten in die stoel. Mevrouw, we zei net, ik ga een druim van de lijn gaan. Hier, een klets. Grapje, hè? Nou, weet je waarom? Ja, kijk, maar, ja, dit is een wondersponsje. Een wonderspuntje. Die maakt zo blauwe ogen. Ik zal de leiding even toespreken, maar dit komt niet goed. Nee, helemaal haar druim aan. We gaan erin. Ik ga er ook wel even in. En heb je wel eens vaker in de politiebus gezeten? Nee, Nee, dat is de eerste keer, jongen. Eerlijk vertellen. Ja, echt weer. De eerste echt keer. serieus. Ja, Ja, echt weer. ja, Maar ten uiteinde, het valt me wat aan. Oké. ja. En wat vind je ervan, Sandai? Hartstikke ja. gezellig. Hartstikke gezellig, ja. Ja. Ja, ja? Maar niet erom dat je wat leren. Ja, dat- ik Dat leren, ja. leren ik, ja. Ja. Ja, we hebben van hem wel een heel protte ontreden best. Koppie. We hebben een heel protte. Maar ja, dan kan je net alweer een protte net onthoren. Maar we hadden gewoon een heel protte van opstaan. Goedemiddag. Oh nee, goedemorgen. Paken kan naar dit komen. Dan maak ik Kom maar. Kom maar, Paken dat ha. Ja, Paken eruit. Nou, waar maar stoep, helemaal op ha? Al zo. Nee, ja. Heb ik hem gereden? Een beetje, ja. Maar want u bent hier zo snel weer terug. Ja, maar wat gebeurt er nu dan als ik zo snel heb gereden? Ja, maar ja, dan moest ik ik moest het even kwijt. Oh, je moest er
even kwijt. Hij moest het even kwijt. Maar ik mag wel weer doorreizen. U mag nu wel weer door, ja. Oké, doen we dat. Ja, oké. Hey, bedankt meneer. Hè? Ja, zeker. Zeker. Jo. Ja. Hoi. Nou, ik heb nog richtig. Een goede reis. Voorzichtig. Hoi. Prachtig, hè? Het gaat iets, hè? Het gaat wel iets, hè? Het gaat wel iets, hè?